Ay, dan isip mo orange box. Kanzano, like ko lang. Orga. Waar ze bij die dealers op? Dus nou Kayang jukak wajay. Skicho mo na nagdang iya. Yeah, stand still, Isaac. Stand still. Waarom dat zo kopiëren? Iedereen is veer to rami bro. Los hem. Ah, maar dit terug geloop. Dat is wat ik zeg, is dit dom. Hij speelt dom. Vooral lekker gejaald, hij is bijna gejaald. Kom ik naar je weer, we gaan halen hem zo maar. Bij jij plek, we gaan halen hem zo maar. Kom Egan. Je moet nog niet doen. Egan is boos. Wat is dat, jong? Zeg, verrek je naar verrek je. Niet kak praten, ja, maar dat is skitty. Kak praten. Tweede keer pussy. Tweede keer spink. Nee, praten man. Nou moet je een beetje komen spannen op mij ook. Get. De police stage. Ah, je kan spannen. Waar zijn? Waar zijn? Hij blijft bij Amsterdam. Hij is bang man. Nou waar zijn? Zie, waar zo is het? We moeten ons weer daar dier. Hier. Zien ze mij nou weer? Waar zijn nou? Zien ze mij nou? Zien ze mij nou? Ik zie daar niet zo nu. Ja man, dat is kak man, ze willen de woord zien waar zijn nu. Hij is komen, die is om een poes die. Hoe kom maar nu? Nee man, komt er, je bent een nice McDonald's man, niet dat hoor. Niet dat hoor. Komt er hier, wat moet je doen? Kom man, zij zit doen. Kom ik dan nog iets op? Kom ik dan nog zo iets aan? Kom man. Kom man. Zou scoren was je zo bij meerder als mijn eigen toch nog scoren gaat op het ding. Kom. Kom man. Kom man. Kom man, laat ons voortzetten. Je gaat die naald op je spat, die is harsens geding. Harsens wat wij. Waar McDonald's? Kom, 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 hier is McDonald's. Niemand is nog niks met mij te doen, joh. Kayang wajay ook man. Ik kan nou ibig zo, isa kan te denken, kijk. Ay, oy. Slime. Kayang ko na. Hindi kayong kami ko na. Hij is bang man, op push. Abi kan bayi ko. Mungkin bayi ko bisa aja.
Kom. Kom. Ito. Kom. Ja, goeie Richard. At ik zien jullie wat ik aan het voor ik nou. Kay gi. Anan ni wata so gi. Angkong. Kom. Sana tom kar. Cheers Nico. Ik moet reload, man. Hij kan. Hij kan brand. Nee. Ito kita. Tuyo dit zo. Nou, je gaat nou weer terug, man. Ik weet het zo niet. Je gaat nou weer terug, man. Hij praat ook zo wat kids. Maar nee, kijk hier. Hou op, wegkruip, man. Hou op, hij noemt me dala. Kan ik ook je achter mijn kar wegkruipen? Hou op, hij noemt me dala, wat zei dala. Kan ik ook je schoen spelen? Ito maar wat zijn slime te schoon nou joh. Ja, hij scoort was veren met die vragen, maar hij scoort was voor hem. Nou, hij was zeker zo 3 punten voor en ik heb 2 nou. 2 en nou geslaat op Egan. En toen slaat hij nou weer 1 op mij zo. Hij is nou net een paar punten, zeker 2 voor. Fabium, hij was achter bij mij. Hij maar alles alto zo, want dit tot in ito zo gestres. Nou, maar Fabium, hij was nog steeds meer dan zo. Nou. Ah, hij was 6 something Fabium. Toen kwam die jongen stukje terug, moet niet komen, nee, parati. Nee. Fabium, die broer van die game begonnen, dat ik hem een poes ook geschiet, moet niet, nee, parati. Gaan al zo passenphone zo man, kom speel op de passenphone. Ja, ik denk nijperaar. Toch wat zei die lauw man? Ah, zei. Kom nou dat ik mijn gun gaan rijden. Kom, waar zijn? Ja, mijn terrein. Kom, pat tegen de pad. Dit is dit lekker in ding iets doen. Als igen ook nog maar mee is voor ons. Waar zijn? Zij kom spat zijn. Sowieso bloed jij zijn. Mijn gun klik aan, maar ze poes je daar jongen weer voor. Je moet reloaden, maar ze nee. Ik wil dit alles in camera. Zo'n camera, bra. Zo'n camera, ik waar niet. Hier is ik ook. Kan Is zo weekend in die duws gaan spelen. Waar zijn? Ah, hij is daarmee op hij vlakje. Ik Ebo moet nog net boos raken. Ik kom nou eens van die neighbor. Ebo moet nog net boos raken. Dan gaan we kijken nog iets bij deze man. Van hallo moet ze maken, dus een beef. Ik ga toch nog weer uit pop nou man. Ik ga het horen. Ik pop nog weer uit. Riding to the city. Waar zijn nou? Waar zijn nou? Ga die maar nog niet zien nie. Oh, polistatie. Ai, zij lees. Was iets zet hier. Zij lees. Hier moet men een taak voor maken wat om elkaar zo weten. Zij lees. Maar meestal neighbor nou langs maakt ze zo. Hoe gaan die gewoon iets staan? Ja. Laat kom maar. Kom, ze moet bij de politiestatie. Ik is bij die bank. Kom uit. Oh, die mensen lezen altijd meer. Kom, je kan hier niet pad. Kom pad toe. Niet wegkruipen. Zeg je nee. Poes voor die niet. Ik heb 10, zij 6, wat praat, zij. Je waar, dan gaat hij zo veel geweest aan niet. Nou, ik ding op, blij nou ding. Je gaat hij dan op video begon, gaat nou voort zo. Kijk, je bent mij, we zijn 10 en Nee, blauw. nou, je weet Mensen het. kan je altijd aangelokt bij slijm zijn. Maar nou, je hebt uit te lopen. Tino bro. It's fucking heavy. It's fucking very heavy. En ik vat zo bounty cards.
Hoi. Ik zit nu naar aan te halen. Fokol aan de rounds terug vir jou nie. Ik denk dat je een alto is waar. Nu dat gaan we zijn. Hoe net eruit? Maar niet zo onjoe dat Jan spelen. Mooi oggend buiten. Ek het 3 bounty cards. Zwaar kijken bijna en Waar blijft zij? daar doen we maar niet eens zijn daar is heel meer Oké, Vincent, laat ik eens deze score, man. Hij zei hier. hij denkt Hij zei er hier. nou Hoe is de safeties af, ne? Waar is hy? Man. Waar is hy man? oh zo'n fiets maar als iets loopt door Waar is hy? Hier was hij blij nu. Bank in die pad. ja belum mau loopt door in die auto works aku kan lagi ganti Ek is hier by die bank in die pad. Waar is hy? Kom uit. Ja, is hy. Ja, het is die kagel niet waar. Yes, man. Ja, man. Nog één keer. Deze moest maar te zien. Deze. aku maak mijn phone zo jong hou mijn phone Kyk, daar is patiaan. je wie bij de TV Patiaan. Waar Hoe zijn dan? niks aan waar nou? Dit sy naai my weer. Okay, ons aan nou weer. Gaan nou weer spin na jou. Kom maar ik hoor dit skakel niet zien. Spin nou weer na jou. Ga je nog aan wie Maar my broer, die man haar toe pa net zaarten. Nee man, moenie naai speel nie. Hij is fair. Wat te veel, maar haar toe pa net zaarten. Het waar ik Nee man, moenie net zaarten haar toe man, dis kak. kom aan ik hier bij al ik zeg Kom man, ek kom met. Waar is hy nog steeds daar? Rijden. Is hy nog steeds daar? Rijden. Kom ek as hier op die blok, hier by die karre dan. Kom uit by die ryder, onder ryder. Wie is hij jongen? Kom, ek is in die pad. Man, ik kan niet doen waar. Ek is in die pad nou. Hier is niemand die. Waar zijn? Sek, nee. Link van Nijboom heeft op een phone. Oesmanici. Kan je met kraan voor mij? Oesmanici man. Waar is hy? Company bro. Which the company? Waar is hy? Pop uit. Pop uit man. Kom man. Hy gryp weer het om klaar is sien. Hy weer kruip in my nee. Ek is hier in die bank se pad. Ek is hier by die bank se pad, waar is hy? Ja, die staat dood gaan jongen. Waar is hy? Kom man.
Kom uit daar bij Gans toe. Iets dat ik wil je zo kan. Ah, die man mee, bro. Ben nog niet bij de bank. En als je bij die bank, ik zie niet om je. We zijn bij de bank, man. Die Richard. Kakpraat. Richard bij die bank. Die kakpraat die. Central Bank ja, Bajala. Kijk eens, Soera. Soera. Kijk daar, Ah, sindai. Weer, meneer, weer. Ah, zei man, ik zijn aan die pad. Body man. Body man. Body man. Body het was ik Body man. Dead body. Body man. Body. Body. I got this body. Hoe is die dan? Dat is net als kijk zo. I got this body, man. I got this body. I got this body. ik ben aan het zeetje dan mee boom. Aan het dadelijk. Kan maar kallen met die spoonjes, kallen mee boom. Kijk hoe lijkt die stuk pijp aan er iets wat ik gevat heb, jong. Zoek nou naar aan, terug mee boom. Die zijn aan het round, maar dan ook kleppen. De wiel, het vat al te wiel mee boom. Got this body. Kijk, asa je niet bij. Hij is safe. Pussy. I got this body. Bij die guns toe. Hallo, dat is boxje man. Dat is boxje man, Navy. Kom weer aan samen doen, bearbeiten. Aan, big sheet geweest. Gaat mij net. Oh, schiet ik door raap. Sorry, nee, ga niet schieten. Ik zei jong bij die guns toe. Kom man, maar mesa zei buiten. Ik sta niet weer voor die dieren, ze laten dat scherm bij. Kom nou uit. Ja, dat is aan de zaken die brokers, jong. Vat luchtig goed te. Vat luchtig goed te. Kom uit, luchtig goed te. Kom uit, man. En hij luchtig goed te. Kijk die toch mensen aan nabij dieren, hè? Nee? Oh. Maar kijk die. Kan ze uitkomen? Nee. Kom, zei ik. Hey, wil je uitkomen, joh? Je kempie, bra. Ik laat zo veel kans om uit te komen. Maar je moet bijna klaar voor af mee boom. Je geeft zo veel kans om uit te komen, bro. Ga nog frik met alle kans. Oh, ja, zie je dat nou. Kom. I got this body. Als je achter. Hoe ik dan blij ben, je vader, Skizereer die rem hier. niet zo niet, zei. Skizereer die rem hier, nee. Laat hij safety aangaan. Hoi, bangers, kom uit.
Hij kan zitten jos alle aan het dan zijn ik dan. Zet het in zo'n kaartje. Zet het in zo'n glavebox. Waken er mee waken alle dan. Nee, ja, god jong, dat is poes. Je kan niet zo spelen. Je hebt nee man. Nee, parati. Kak na yun. Pano pala Pinos. Siguro ko lang sa video ang kasi kayo nag-share din na ay solo on. Hij is weer safety. Dat is een poes man, jongen, wil ik komen. Buset. Hij schiet met een switch. Hij gaat nog maar bij mijn switch. Je gaat ook aan met een switch pop out nou. Waar zei? Ja, net trouwens schiet. Kak, joh. Toch blauw? Toch blauw man, hoe kom blij aan waar zei? Oh ja, zie je zo, moet niet wegkruipen ze komen aan. Wie is aan bij Icebox? Canada. Met Canada. Met Canada. Bra. Je gaat niet zo voor een keer aan hij plekken naar tot nou. Je gaat hier gaan niet bro. Hebben mij zo kak voor een schiet. Je kan niet zo kakken zien jong. Je kan zien bij die plek mee bro. Nice schiet mee, je gaat hier gaan niet. Die baasje aan hem. Azrai. Even die zerai. Apa dong. Je schiet aan man, een maas op zijn kop mee bro, maar ga niet frekken. De poes mee bro. Kayam. Nek. Nee, die gaan schiet kak man. Hij moet hem reeds unlocken. Niet dan die squares met één keer doortramaat op die boete. Ik spend het. Ja, hij speelt bij mijn account. Nou, ik kom nou weer terug nou. Dala masih goed dat ik dala voor level up man. Ik wil level 3. Level 3. Ito no. Buttons, je gaat nou met nee, wie vang mij gisteren met een button mee bro. Nou is mijn nice ding weer. Nou kan ik hem weer krijgen en hij buttons gibt zar. Kom ik als nou weer hier waar ze mij vrek geschiet het. Had ik mijn gun uit al. Mijn gun uit al. Waar toe ze dan nog met draai? Hoe komen ze dan bang? Ano still safety yan. Hij safety is af. Waar ze kom pad toe? Ay gamay bro. Kom uit. Waar gaan die bij die andere dieren komen? Gaan bij die andere dieren komen? Kaya sila ay tuloy. Ja, Die gaan bij die andere dieren komen. Waar zijn nou? kaya mosquito kan man. Waar zijn nou? Waar zijn? Nakabaan nakal yung. Die man krijgt weer hoor. Oké, easy. Kom uit daar. Lay down. Kom uit daar.
Hou op, wegkruip om massa poes man. Sek, hij is face to face. Nie naai praat iets hard op aan. Nee. Hier lijkt, hij doet maar een keer weer mee bomen. Hou hy sê wegkruip, die poes aankruip aan weg toe ek uitkom. Nee man, dit is dood buddy. Hy is 'n kak nee man. Hy wys my net elke keer hoe kak sy is. Hy wys hoe sy elke keer sy is kak. Nou god, die in de afgekan, jeetje daar en nu. Twee keer dat je daar afgekan. Nee, moenie naai praat nie man. Die naai se jong hart op aan hom draai toe ek aankom al. Wat met hem tweet aanlyn. Check jou naai. Poes vir die nie. Verskoning. Dit was skoon moenie naai praat nie. Nee, Asseblief man, doe het. Hy sê dat is dood. nie massa poes. Hoeveel keer het ek so gekeer dat hy gespeel het? Ja, hè? Ha? Hoi. As video's. As on cam buddy. No stress about that son. Naai weer aan so gun geddy. Was ja. Hou kan bij hoe trouw jullie. Gaan fokol terug hier nie man, so poes. Kijk die nou weer terug aan, maar ik kan nou ook Kom nou eens. Waar is hy? Hy is nergens. op een hoek heb ik. Hy is nergens, maar hy vra, hy sê kom. Waar is hy? Man, is hij nog weggegaan? Waar is hy dan? Gaan die man nie sê waar die man Man, is is nie. hij nog net weggegaan? Nou waar is hy man? Wat ek kom weet waar hy mos is. Hier gaan we niet zien. Wat 'n gangetjie? Hij was in een ongespat. Waar, wat 'n gangetjie? Kom uit in die pad dan, moenie 'n gangetjie se naar toe pie. Zit in die pad man. Zit in die pad man. Okay, Zit in die pad man. okay. Nou kom weer pad toe. Nou gaan staan na by hy hoek gaan. Dat ek kan uitkom. Nee. Nee. Skiet hy nou met wie vrek ons aan wie nou so bang out nou kom na hier heeltyd pad toe moenie 'n gangetjie se naar toe pie. Pad toe. Pad toe. Swaai die ballons. Screen sniping. Pad toe man. Trouw die onder jullie vijf over een sluisje. Kom waar is hy? Hy sê nou maar my boy, ek man so speel nie. Hy wil ek moet wat sou sê, was ek maar hy praat poesol as ek vir jou sê, as ek vir jou vra waar hy nie. Hoi, waar is hy? Waar is hij? Jou ma se poes, man, ek is daar by jou ma se poes. Hy, ja, elke keer as ek vra waar hy, hy wil sy ook vra waar Waar is hy. hij man? Politie. Hy praat nie. Kom tot hier by Icebox, man. Jy sê kan. Kyk, hy spat al weer 'n gangetjies in. Hy's reg op poes. Dis wat jy is. Oh, Savannah. Jy gaan hom uit. Check frekkie. Kak jy man. Nee, 'n gangetjies in haar toepie. 'n Gangetjies in haar toepie. 'n Gangetjies in haar toepie man, dis poeska. Ik is ook nog 5 keer genoemd. Big 5 om Big 5. Kak praat jy man. Jy raar op 'n gangetjies in. So poeskak is hy. Bro, 4 keer gedoe ook nog video gekregen. Hy's poeskak. Op game. Ik speel niet. Opke, maar dis so kak. Ah man. Waar van je moest maken? Moest ze maken? Lekker net? Ik smaak lekker vrouw. Praat. Ja man. Hy wil daai feeling gekry het ja. Is maar net kijk hier. Hy wil net hy feeling gekry hoe voel dit. Klaar als.
At ba tayo feeling recreate man. Wie is Zala? Mijn score is weer goed. Ahoy die man, maar die ding se naam is die man. Die man kan nie so speel wanneer men op eie phone speel nie. Die man is sommer nou, die hond riet sy dit skoor gehad, hy voel sommer nou aan. My skoor. As hy jou skoor nie. Jy is kak. Ook vir hom gaan betaal, we gaan hulle kan kom vir hulle. En skiet julle reëra. Hy het eers geld om ons te skiet. Waar gaan hy guns kry? Wie is die wat die staan? Waar jy man? Ja, bij mijn zieken stoppen zo achter zo branden. As hy guns toe aan die kant. Hij gaat zo zo. Hebben die delis op pad. Nie by die pad wat ek nou staan nie. Oh, saban. Ito, die is hier op een linie. As dit is zo. Waar jy? Waar jy? Tigen. Nou, jy wil nie sê waar jy nie man. Jy kan in die pad man. Aan sit die boot man. Net kak vir ek man. Beriek dier. Ek sien nou nie zo nie. Jy wil kak speel? Goeies man. Sê waar jy is? Okay, right. Poos as hy nie. Skiet sy ja my ritsen. Ek is safe. Kijk, hij kruipt alweer weg. Hij kruipt alweer weg. Hij was nog net aan die para, hij kreeg weer weg. Zien ze? Dat is wat ik van praten, dat speel je altijd zo. Waar jy? Man staan En kom met jou safety aan. Ik zwaai hem, nee, kan niet doen. Oh, nou blij die kakkie. Kom waar jy? Oeh! Ik zie hem. Stukje verkeerde lijn. Kijk, haar te pel weer aan, toen mijn broer. Die man is poeskaga af het sik. Je kan niet zo spelen. Dat is zoiets man. Waar kan die zo? Nee, kijk, als ik schiet die man is zoiets. Die man, maar met doet. Nee, ze haar te pan je altijd weg van mij. Dat is ook mijn man zo verrek maakt. Je gaat het weg. Hij bounce je van achter. Nee, praat ja, maar dat is ook gevangen, maar hij man zien ook, ze is volle poes. Haar op weer aan, wil je nou laat lijken, ze is kwaai. Lekker man, beraga. Yes sir. Yes sir. Ik maar van mij ook maar. Hoe is dat eens keer? Ik weet niet. Bij me hier, mijn boxie beraga. Hoe is het? Ja, die ijs al niet, hij kan niet achter. Ja, ik is safe. Drop gewoon zo low. Drop gewoon nou zo low. Ik ook. Je wordt wel drop. Drop muziek op. Ik kan zien waar ik zo vrek geschiet heb, man, maar niet zoeken aan mij nu. Igen, yan army fucking gansal. Nila nasa puso. Waar zijn? Wat je met doet is kid. Waar zijn mee, bro? Ja, kan niet. Die man wil eens zien, niet mee, bro. Kom, kan zij dan nooit zeggen waar zijn? Je moet net kijken waar zij is, mee, bro. Ik proberen uitzoeken. Oké, ze is bij die bank. Kom je naar de ijsbox toe. Wie kak doet maar. Kom naar de ijsbox toe. Hoe kan ik de kak doodmaken en ik sta in die pad? Dus die kan toch niet. Aan de ijsbox is iemand die niet meer boom. Check, frikkie. Ik sta na. Haar sta ik in die middel van die pad. Poespraat, het is IAL 14 nou. Ik heb mijn score. IAL 14. IAL 14. Ik kom ik. Ik hoor nog net 3. Ik hoor nog net 3. Kijk, wat maakt die man? Ik hoor nog net 3, hè. Ik heb uitgepopt in die patten, man. Nee, man. Ik stress. 7 minuutjes bij ijsbox. En let je me man mee zijn boek. Bij ijsbox in die pad?
Wat het ek gesê? Icebox in die pad. What a bro, jy's 'n bum ass nigga. En zo kagel zo gaan zo. Baka doon dyan. Sana nga yung phone betalen. Hoe zit dan gewoon die sturen? Die klomp uit. Wow, by visu ay gehaald Navy. Wat jy nou? Okay, haatjie. Waar ek gesê ek kan nog 'n gun hê daar. Jy moet nog 'n gun hê daar, moenie usial want sal ek sit so as jy sit. Ek moet nog 'n gun hê daar, né? Ek skiet al aan. Moenie so usial soos 'n don laat lykie. Is kak. Ano yung natambus lang tuwi man. Kom hier aan met my gun in 'n winkel uit daar. Gaan my gun in 'n winkel uit daar waar ek safe is. Jy gaan nie my so laat kak vir ek maak. Over aan my gun bo by die trap uit daar bounce oorie. Kom oorie. Oor heining. Hy het die oor kom jy dink ek is 'n poes. Ek dan my gun wil rekkie. Skiet dit so frek. My gun wil rekkie eie. Waar is hy nou nog steeds? Kom ek om maar weer in die slide. Ek sien zo. Wat die nai? Slide. Skiet die naai my frek. Poes. Zijn nou voort samen man, joh. Staan net daar blij. Hou op, weer hard op. Hou op, weer hard op. Het is klaar, die mannen geschieten. Blij aan, hè? Ja, dat is wat ik van praat. Ik blijf weer hard op af en aan. Als je die mannen klaar geschieten. Moeilijk, maar blij, ja. Oh, weer hard op. Het is klaar, boy. Die gevangen. Ons wil ook vangen. Ons wil ook vangen. Kano yung man. Nakasak een beetje van je vader met je zaken, daar is maar een dankbaar zeker de boetes en we gaan verkopen. Waar is hij nou nog steeds? Wat zie je dan? Waar? Ik sta niet nabij. Ik zie nabij. Die man maakt van mij. Ik zie nabij. Waar is hij? Kali. Waar is hij nou? Skal je omgekeerd? Right man, dat is niks weer. Nee man, we gaan nou de hele tijd bang uit man. Toen we naar je school appels kom. Lees je zo poes in die pad. Je gaat nou een glok loot nou. Nai op na. Wie? Nai zitigen. Nee, nee, praat je. Kom terug af en aan uit die hemel uit. Terug uit die hemel uit. Kom maar naar elkaar, nee. Dat zei je. Kom man. Als iemand in mij bang uit, hij is poes. Niet kak praten man, als men via binnen gaan bang. Staan ze meneer die langs en laten we kan zien. Hij mij ziet staan aan hè ons, als mij ziet hij. Nee toch. Maar je ziet, jong, maar je ziet. Hij ziet. Wat zei? Die man wil nooit zeggen waar je als hij mij probeert te was. Ik bij hem Johnny. Dat is waar ik is. Zie waar ze is. Alla wen je aan mij niet meer, bro. Alla wen ook aan mij kant. Ik hoor net nog 4 puntjes. Je komt terug. Ik ga wel een kans verkopen nog gewoon. Nee, poes jong. Dat blijft weer hard ook voor een man jong. Nou, wacht op het weer, maar ik ga niet lopen. Awai, waar krijg ik een batten nou? Het iemand nou met een... Ai. Je komt net op mijn gun, zit zars. Man, hij is voor Collie, man. Die net zo ik kak. Nee, weet je mij wijs waar mijn karren te gaan verkopen en om mijn guns te gaan verkopen, ne? Hier kan water. Ik. Hier, die jong. Maar gaan even. Goeie raza, jong. Poes, poes. Jong. Kom maar hier. Je schiet die man.
Eerst schiet hij mij nog raak. Eén schiet hij mij raak. Vraag hem. Eén schiet hij mij raak. Waar staan ze? Ja, dat bij dan hem normaal voeren, nee? Je gaat hem ook. Banana may sa plate ni wata. Yes, man. Hé man, ik kan zien nabij man, ik kan nog niet weg. Richard. Waar may bro? Ik kan zien nabij. Yes, man. Ja, Egan, man. Too weird. Dat is weird as fuck. Dat is weird as fuck, man. Zeg, ga je te kom. Ik eet hem. Shit, man. Kakgat. Kakgat. Ang disposo apo po bilhin. Ay, man, come up. Wat zei je? Ik vat gewoon zo guns man. Je gaat nog lekker uittellen nou, jong. Wat al die jongens is shit. Nee, weer het zo aan de batten ook. Waar zijn nou? Waar bata? Kom maar, staan we in. Ik moet kak doen te maken. Waar zijn je? Wat is dit? Hij ziet net hoe papa kijkt met hij draait, kom hij draait. Hij dan nog aan nabi Navy staan en zit zares. Waar zijn je mee bro? Ga die maar niet zien waar die man is. Ga die maar niet zien nie. Ha manjau. Manjau. Manjau wil je zien waar zijn die Omasa poes. Ja, maar moet niet kwaad zijn nie. Saart zie je nee. Nou, kom wel hij niet zien waar zijn nie. Hey, nee, het is kak. Backpack kan niet spannen patten ka. Man, as emotional die bro, my bro. Ano yun? At pinairon. Iso? Asa sa'yo? Check, naipera die nie man. Van wie gaan ze vang? Van wie gaan ze vang? Gaan niemand vangen man. Naipera die. Hou op kakouts man. Skak, man. En hem kop op ek kom. En hem nice kop. Taiga. En hem kop. Check. Breek was ik alweer kreeg kak. Kak praat die man, ek het om die draai gekom. Dit sou aan my van agteraf geskiet het. Nie kom naipera die. Ik ben aan het Sy sou my van agteraf geskiet het. Die man het dan so gesê waar as my nou kom, sou sy my van agteraf gevang het. So kak is hulle. Kom nou kom zoeken zo. So kak is hulle. Nee, die braaf zo raak emotional wat Egan is. Hulle is sommer 'n gang. Hulle is sommer 'n gang teen ons. Klaar is ze. Zijn kan je niet. Het is zo. Hulle is sommer 'n gang. Waar is hy? Waar is die jong Navy? Waar is die jong? Waar is hy? Hier by die guns toe. Hoe is hy nou? Hy is daar en hy is daar achterin. Hij gaat op weer, hij is een poes. Hier is hij. Frek hij weer. Frek hij weer. Frek hij weer. Geen lijt. Je kraut zie? Je kraut zie, moet niet liegen. Moet niet liegen, die zie kraut die niet. Je staat recht op broer. Kak praat die. Mijn broer zo man niet, je kan niet zampen, die kraut zie. Moet niet liegen voor die mannen niet. Hij is dood, bro. Dat is wat hij is. Daar is hij. Je kan vaar me dood gaan. Je komt terug. Zie je wat hij is, man? Hij gaat nou verkrijgbaar, die jongens, wat Egan is bos. Hij speelt verkruipend, zie. Hij gaat hier horen, ieder zijn dier wil komen.
Jetzt um. Asi, nee. Kom uit dat, Zee. Waar is hij? Kom uit dat, Zee. Waar is hij? Je moet die groene kan. Die inkom maar bij groene dat hij uitkomt. Staan er lang niet. Frikkie! 15, 16. Come on now, twin. Come on now, twin. Hier, nou kunnen ze niet meer bij. Appisko. Wat is dat, man? Appisko. Dat is zo right, nee, boss. Appisko. Want aan para niet woord te doen. Sorry ja, hoe jij als ik zo raak. Van Nisai man zo. Moet niet kak praten man, ik raak man 1 keer. Ga ik geschiet, moet niet naai praten, ik wil aan zo'n body geschieten toch, dus die man naar bij zo. Awoi, my Hij blijft hier ivers mee bro. Hij blijft hier ivers. Yo! Waar is hij, waar is hij? Ik zie hem waar blij. Ik zie hem waar blij. Ik denk hij blij. Om niet draaien. Ik zie hem waar blij. Is dat Nike bij iets kitty? Keep. Ja, ons. Maar buitenspad. Die sleet hem af. Schiet hij naar mij frik. Hij sleet hem af. Schiet hij naar mij frik. Nou, ze hebben mijn 2 punten vandaag, boykie. We hebben mijn 2 punten. Ik heb teruggekomen. Ik heb teruggekomen, bro. You know it way before the news. Ik heb teruggekomen, peeps. So this would be the end of the video, gang.